De Rijwiel Hulpmotorclub Nederland is een club van verzamelaars die oude brommers en hulpmotoren verzamelen van voor 1960. Een paar keer per jaar organiseren de leden van de club omstebeurt een toertocht, verdeeld over heel Nederland. En dit weekend was de rit uitgestippeld door de Amstelveense Bas van Leeuwen. Op zaterdag 19 juli organiseerde hij een rit door de omgeving van Amstelveen. Deze begon bij tennisvereniging Startbaan, waar leden uit het hele land zich hadden verzameld. Wij gaan een rit rijden met de Rijwiel Hulpmotorclub Nederland. Dat is een van de oudste oldtimer verenigingen in Nederland. We bestaan al meer dan 25 jaar. En onze doelgroep is om bromfietsen en oude fietsen met hulpmotor te behouden. En daar een 6 of 7 keer per jaar een rit mee te rijden van circa tussen de 60 en 70 kilometer. En wat is er zo bijzonder aan die voertuig? Nou, omdat er bijvoorbeeld hele oude bij zijn, wat ik hier achter heb staan. Dat is onder andere van 1934. Dat is de oudste die meerijdt. Maar het is in principe houden we dus tot 1960 ongeveer aan. U heeft zich er helemaal vol gekleed, hè? Ik ben er klaar ben ik ervoor. Ja, elke race volle naad. Dat is het leukste wat er is natuurlijk. Lekker rijden met elkaar, hè? Dit is schoolvakantie. U zorgt dat het plaatje compleet is? Altijd. Ik val er geen klompen aan, die heb ik normaal ook. Maar dan denk ik, ja, slechte weer, lopen ze vol. Waar komt die liefde voor die oldtimers vandaan? Ja, dat komt eigenlijk uit mijn jeugd voor. Ik was in 1956, had ik mijn eerste brommertje. En daar deden we niet anders dan sleutelen en opvoeren. En dat heb ik mijn hele leven een beetje bij me gehouden. En toen ik met pensioen was, 8 jaar geleden, toen ben ik er weer mee begonnen. Wat is er zo mooi aan dan? Ja, dat heb iets, dat aparte geluid en de lucht van de mengsmering. Wat is dit er nou voor een? Dat is een IJsing Granata. Dat is een tandem dit, hè? Een tandem, ja. Met een motortje erop. Okay. Zo gingen ze 55 jaar geleden op vakantie, hè? Hoe hard gaat hij? Deze loopt denk ik ongeveer 40, 45. 40-45. Maar dat moet nog uitgevogeld worden vandaag voor mij. Hey, goeie rit, hè? Ja, dankjewel. En dan gaan ze, langs de Amstel, richting Ouderkerk. Maar ja, we lopen over de kabel. Ja, er één keer is er iemand, en ik moet eerlijk zeggen, dat ben ik zelf geweest. Ben ik over de kabel naar de overkant gelopen. Ja. Zonder van die balansstokken, zonder parapluutje of wat dan ook. Dat is een sterk verhaal voor in de kroeg, hè? Zou kunnen, ja. Ja. Maar, wacht even, ik moet even in actie. Waar zijn we nu? Geen idee. Nee. Dat ik het even nu Nederberg ter Horst. Nederhorst ter Berg. Dat is het mooie van een voorrijder, die volg je gewoon. En dan heb je gewoon alle plezier van de wereld. Dan hoef je nergens om te bekommeren. En wat gaan we hier doen? We gaan hier poseren. Dus ik denk dat het een Loempia speciaal minuutje wordt. Concentrating on trucking right. I heard a dark voice beside of me, and I looked round in a state of fright.